staat nu op ruim 64.000. De Spaanse gezondheidsdiensten zeggen dat de uitbraak zich lijkt te stabiliseren. In Spanje is al bijna 2 weken een lockdown van kracht in een poging het virus te beteugelen. Nederland overlegt met Duitsland of coronapatiënten daar naartoe kunnen als er in ons land een tekort aan bedden op de intensive care ontstaat. Minister Van Rijn voor Medische Zorg zegt dat alle mogelijkheden worden bekeken. Ook de Britse premier Johnson heeft het coronavirus. In een filmpje op Twitter zegt hij dat hij een milde vorm van het virus heeft. Hij zit thuis in quarantaine en hij blijft aan het werk. De premier roept de Britse bevolking op om thuis te blijven en de gezondheidsdienst, de NHS, niet extra te belasten. Minister van Nieuwenhuizen roept passagiers in het openbaar vervoer op zich te gedragen. Ze ergert zich aan onfatsoenlijk gedrag zoals hoesten en spugen naar het personeel. Vandaag komt Van Nieuwenhuizen met gedragsregels. Die zijn opgesteld in overleg met de NS en het stads- en streekvervoer. De Haagse markt is weer open voor publiek. Woensdag ging de markt dicht omdat het er te druk was en bezoekers te weinig afstand hielden. Er wordt nu alleen nog eten verkocht en bij de ingang zijn hekken geplaatst om het aantal bezoekers te controleren. Zangeres Liesbeth List is overleden. Ze had solosuccessen met Kinderen een kwartje en Te veel te vaak. List werkte veel samen met Ramses Shaffi en dat leverde successen op als Pastorale en Aan de andere kant van de heuvels. Verder stond List in musicals en ze won prijzen zoals de Gouden Harp en de Edison. Liesbeth List was 78. Het weer, veel zon, in het zuidoosten wat stapelwolken. Het wordt 11 tot 15 graden. Dit was het NOS Journaal. Zo dadelijk muziek van Sly Fox. Dit duo uit de jaren 80 had maar 1 hit scoort. En die draaien wij hier aan zijn Let's Go All The Way. En al in die titel zoest denken kennen dat het om seks gaat. Maar de videoclip die bij het nummer jet, laat zien dat er een volle diepere boodschap in het nummer zit over de Koude Oorlog. Zo dadelijk bij Omroep Friesland. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen je scootmobielen. Echt broekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. Gezond en lekker eten zonder zelf te koken? Bestel op uitgekookt.nl. Wekelijks keuze uit ruim 20 nieuwe maaltijden met 200 gram verse groenten. En gekoeld thuisbezorgd wanneer het u uitkomt. Uitgekookt.nl. Zo makkelijk, lekker, gezond en gevarieerd heeft u nog nooit gegeten. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. Stel je eens voor, je laatste rustplaats midden in de natuur. Onder een boom of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis. De mooiste rustplaats in Noord-Nederland. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. De Midi van Friesland. Karen Bies.
be a man of war. California dreamers sinking in the sand. The Hollywood squares are living in Disneyland. Let's go all the way. Let's go all the way. We can make a better way. Let's go all the way. Go all the way. Let's go all the way. Yeah. La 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 la. Sly Fox, let's go all the way. Goedemiddag, welkom bij een nieuwe De Middag van Friesland. Het is het vreed 22 maart en het is prachtig zinneski waar. Het is aan 11 graden. En even spiets hebben we vandaag geen frost hebben, dus de planten kunnen gewoon naar buiten toe. Ja, normaal hebben we op vreed zelfs altijd Noorderwind live, maar Willem de Vries. Maar ik wij maar u zo aanpassen aan het coronavirus. En dat betekent dat Noorderwind live op dit stuit net makkelijk worden kan. Maar gelukkig hebben we wel een leuk alternatief, want Willem de Vries gaat gewoon op een paard om ik vanmiddag live muziek jarenlitten te kennen vanuit de huiskamer van de artiest zelfs. En op veilige afstand. Zo dadelijk is hij als eerste bij Zipporah Tiemann in Ljouwert. En letter van de middag gaat er nog richting Mantgem en Lekkem. En wat hij daarop ziet, dat jest letter van de middag. En we praten van de middag ik nog met kapster Sjoukje de Vries. Want ja, de skeren liggen in de kast en de kapperszaken binnen dicht. En hoe komt dat nou aan, maar de mensen die toch echt een knipbeurt nodig hebben? We vregen het straks zo'n Sjoukje. En een soort mensen, misschien jou ik wel binnen aan het thuiswerkje. Misschien net eens alleenig, maar ik met de partner. En ik nog de band die thuis onderwijs krijgen matten. En we kunnen u zo indenken dat dit wel van spanning zwaartje kan. Hoe hou je het gezellig thuis? We praten erover met relatie- en gezinstherapeut Olena Jaroshenko. En als ik nog een vraag aan Olena over wat Westo thuis in onrust, dan kun je die vraag aan u stellen via de Omroep-app of app 06 20 94 199. En misschien kan Olena die van je dan verder helpen. En zelfs jouw week goed weer de Wij Tinken on Dij kaartjes voort. Ieder nou iemand die in deze tijd van corona een extra steuntje in de rechtbroeken kan. Een oppepper voor de boorman, omdat hij nou thuis blijven moet. Of een kaartje voor die mem die het op dit stuit in het ziekenhuis werkt. Laat het dus weten. Waar verzin het nevens zij dat kaartje? Via de Omroep-app 06 20 94 199. En waar wit bellen we die dan vanmiddag even waarom. Dat al hier vanmiddag in de Middag van Friesland. Eerst muziek, hier is Michael Bublé, Haven't Met You Yet. I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track. Talk myself in, I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it. I came up with a million excuses. I thought of every possibility. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me. And now I can see every possibility.
Somehow I know that it'll all turn out. You make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. They say all's fair in love and war, but I won't need to fight it. We'll get it right, we'll be united. And I know that we can be so amazing, and being in your life is gonna change me. And now I can see every single possibility. And someday I know it'll all turn out, and I'll work to work it out. Promise you, kid, I'll give more than I get, than I get, than I get, than I get. Oh, you know it'll all turn out, and you'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, to give so much more than I get. Yeah, I just haven't met you yet. I just haven't met you yet. Oh, I promise you, kid, to give so much more than I get. I just haven't met you yet. So yeah, I just haven't met you yet. Omroep Friesland, Mini van Friesland. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Oh, cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. Memories bring back your.
Memories van Maroon 5. De Midi van Friesland. Ja, en nou de artiest net bij de Noorderwien-studio komen kennen, komt Noorderwien gewoon naar de artiesten ta. Willem de Vries is de hele middag op een paard, toch Friesland, zodat we toch nog wat live muziek in de uitsturing gaan kennen. Op dit stuit is Willem Inljouwert ergens. Willem, waar hing het precies uit? Dag Karen, ik ben op het Molenpad. Dat is prachtig mooi in het centrum. Of het centrum van Ljouwert, mooi in redelijk dicht in het centrum hoor. Ja, dit is wel een prachtig beeld. Kijk je even schetsen, want het is net alleen mooi waar. Ik sta op Stritten. En de eerste muzikale gast van deze middag is Sipora Timan. Die maakt hele mooie versjes. En die staat op het balkon. Dit is eigenlijk een serenade, maar dan oorsom. En wat een timing, want ik ga camera en geluid hier in de Stritten opbouwd. En op dit moment komt de man van onderin. Wat dit nou? Helaas wel, ons werk gaat gewoon door, hè? Ja, nee, ik moet maar de meter. Nou, dit is fijn. Mooie vuilniswijn. Dus maar nog even wachten op het liveconcert. Wordt een beetje hik, maar de behoorlijk meter blijven. Ja hoor. Is het lekker wat? Ja, zeker. Nou, hoeveel nog 3 containers moeten leeg? Geven we dan naar Sipora Timan, dus ook even met praten. Ze is muzikant, ze maakt heel mooie versjes, Nederlandstalig. Vaak de gastfeest in Noorderwien. En ik zei ze, kijk wel, ik ga net zo'n goede namen wat betreft techniek en dit soort productiedingen. En nou uitgerekend komt er een enorme grote vrachtwijn van onderin. Ja, het is wel schoon en duurzaam, staat erop. Dus we doen heel wat goed. En een vitaal erop, hè Willem? Sorry? Ben je best klaar? Of wij bijna klaar zijn? Ja? Ja, we gaan er nou weer door, hè? Oh, jullie gaan weer door? We gaan weer door. Ja, we doen even, of je moet erbij doen, we hebben nog een live optreden hier. Maar goed, ja. Oké, dankjewel jongens. Goed. Fijne dag nog. Fijne dag, hè? Hoi. Auto, ik even terugrijden. Hé, maar Willem, dit is wel een vitaal beroep, hè? Die mensen die de afval ophellen. Ja, nee, ik ben er hartstikke blij mee. En we kunnen naar Sipora, hoi. Oh. Dit is heel apart. Ik sta dus op Stritten. Sipora zit in het balkon met een zangmicrofoon. Dat is weer een orenlijn dat ik weer ga. Hoe is het met jou? Ja, op zich wel goed. Komt ze door nog uit? Ja, af en toe even een wandelingetje solo. Of op afstand met iemand anders. Begint je ook te vervelen of valt dat daar? Vreselijk. Ja, ik zit al 14 dagen binnen. Of in ieder geval, ik kom wel af en toe buiten, maar niet, ik zie niet zo heel veel andere mensen. Ben je zo'n product musiceren of juist net? Als je denkt van, nou, ik ga trouwens net zo van de zin hoor. Ja, het begint nu weer te komen. In het begin dacht ik, maar ik was ook echt een beetje ziek. Dus dan ik moet hoesten en zo, dus dat gaat niet echt met zingen. Oh, serieus? Ja. Oh, is corona hoor? Nou, dat weet ik niet, waarschijnlijk niet. Maar... Oké, mooi. Ja, nou ja, ik zie op 10 meter van die hol. Ja. Hey, hoe ervaarst dit al jij? Je bent jong, je bent muzikant, er was de wereld in, je bent hartstikke actief. Met die muziek ik vaker en ineens is het eigenlijk gewoon een beetje opsluiten. Ja, het is heel gek. Het is heel onwerkelijk. Ik had mijn EP-presentatie natuurlijk staan voor eind mei. Daar gaat het niet door. Het is even schakelen. Maar er zijn heel veel wegen waarop we wel dingen kunnen doen zoals dit. Ja. Zoals gewoon muziek de straat insturen. Ja, oh fantastisch. Hey, even over die EP. Hoe heet die? En de stil zij zo'n nummers op, neem ik hoor? 5. Oké. 5 liedjes. Hij heet Haast. En gaat eigenlijk... een heleboel liedjes daarop gaan over onthaasten en over een periode van overspannen zijn en dus wel moeten onthaasten. Dat is eigenlijk wel heel toepasselijk voor deze periode, want iedereen moet nu onthaasten. Ja. Ja, dat is voor sommigen heel goed, kijk je verteld. Ja, dat denk ik wel. We kunnen aanblijven verder praten, maar dit is ik Noorderwien light op locaties, neem ik het maar even. Dus wat ik heel graag dat wat speling is. We hebben soundcheck, ik geloof dat het aardig klinkt. Meestal we hebben echt de microfoons omheen slingeren die matten mij standaard. Was er een veske voor die jongen? Ja, tuurlijk. Het is prachtig. Ik zit echt op de dik. Ik geloof dat er geen vrachtwagen in de buurt komen. Ik hier op bij studenten. Die zongen onder drank, maar die leert al een drankfles. En je zuiver kijken op een parkeerterrein donderen. Dus als het maar geen whisky is, dan vind ik het best. Sipora, even vragen, hoe heet het veske? Dit liedje heet Geen Idee. Dames en heren, live. Het is een vertaling. Ja. Nou, ik neem gewoon standaard. Live in Noorderwien. Sipora Timan. Je rookt. Of je met 2 benen op de grond staat.
Ik heb het helemaal verkeerd gedaan. Ik begin even opnieuw. Dit is live, dat kan gewoon. Geen idee of je rookt. Of hoeveel je al gereisd hebt. Welke talen je nog meer spreekt, los van die van jou. Ik ben nieuwsgierig. Geen idee of je auto rijdt. Of je met 2 benen op de grond staat. En ook al schrijf jij liever brieven in plaats van telefoon. Ik wil je horen. Ik wil mee. Ik ben nieuwsgierig. Ik wil 2. Als je naar me toe komt, gaan we samen door de deur het raam. Ik hoor je door het donker roepen. Ik wil mee. Geen idee wat jij graag leest. Een tijdschrift of een boek. Of je houdt van lekker koken. En ik denk dat jij je wonden kent. Ik wil je vinden. Jij weet niet of ik van maken hou. Of de liedjes die ik luister. Of ik slaap op mijn rug. Of tegen jou aan. Daar kom je wel achter. Daar kom je wel achter. Als je naar me toe komt, gaan we samen door de deur het raam. Ik hoor je door het donker roepen. Hoor mijn naam, ik laat me zomaar gaan. Ik ben gewoon nieuwsgierig naar jou. Als je naar me toe komt, gaan we samen door de deur het raam. Ik hoor je door het donker roepen. Hoor mijn naam, ik laat me zomaar gaan. Ik ben gewoon nieuwsgierig naar jou. Ja, mooi hè? Fantastisch, midden in de stad, op Zo de leuk. eerste verdieping. Sipora, dat klonk hartstikke mooi, dankjewel. Dankjewel. Toch even over die EP nog even kort. Heb je al plannen om die presentatie dan letterlijk te doen? Hast je al een datum gepland of shows het wel? Ik had het laatste weekend van mei in gedachten. Ja. Dus het is nog maar een beetje de vraag of dat kan. Ik ga ervan uit dat het niet kan. Maar ik heb nog niet bedacht wanneer ik het wel ga doen. Ik wil eerst gewoon even afwachten wat er gebeurt. Of was weer stress van stress Ja, en weg daarom. van planning. Ja, Ja. dat was al je net. Nee. Het is heel moeilijk plannen nu. Dus. Ja. Ik vond het prachtig, piekenvel. Dankjewel. Je meestal wil spontaan in. Dan komen meestal keren. Wat zeg je? Ik bleef even staan. Ja, prachtig. Ja, mooi. Ik kom net te dichtbij die. Hij ook met corona-team. Ik wil je hartstikke blij van. Dank je wel. Jij ook bedankt. Laat je weten wanneer het weer losgaat met een EP. Dan komt via Ga ik zeker Noorderwien. Gaan we die 100% steunen. Mooie veske Sipora 10 man. Sipora met 2 P's. Zit ik maar even bij het neerwittenworst. Dus op internet wat te vinden, dames en heren. Dankjewel. Joe. En ik ga terug naar Montchem. En dan kom ik uit bij een singer-songwriter. Ik zit nog net waar. Dat jij hem straks wel. Tot straks. Oké, dat is een verrassing. Dus dat in de volgende uren. Dank u wel, Willem. Willem de Vries weer dit bij Sipora Tiemann in Ljouwert. En dat klonk in die prachtig. Het is Hastjalve Twaan. Dit is Noorderwien Light. Straks het laatste nieuws uit Friesland. Maar Tite Science.
Snein in Bureau de Vries. Oud-commissaris John Jorritsma over de situatie in Brabant. Ik ging toch een rollercoaster van emoties. En professor Eelke de Jong over de economie na de crisis. Als de coronamaatregelen een jaar duren, krimpt de economie volgens het CPB in totaal met 10%. Snein alvoeren in Bureau de Vries. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het is haast 11:12. Dit is het Nieuws uit Friesland met Tiete Seiens. Er is zo'n juster nog nieuwe gevallen van besmetting met het coronavirus hier in Friesland aan het licht kwam. Dat had de GGD bekend maken. Het gaat om mensen die in de risicogroepen vallen of die in de zware werkje. De cijfers rennen dus op, maar het gaat net zo hard als dat het in Bilies Brabant gaat. En dat is goed nice, zei het Margrethe Graaf van de GGD. Landelijk is er nu het oerental beschikbare IC-bedden. Maar nevens de Graaf hoeven u daar in Friesland geen zware te maken. Natuurlijk zijn we allemaal solidair in Nederland. Dus op dit moment worden vanuit vooral Brabant patiënten over het hele land verspreid en in ziekenhuizen opgenomen. Maar daar wordt altijd afgewogen, blijft er voldoende capaciteit voor de regio. En daar is op dit moment echt geen zorgen over. Verpleeghuizen hebben het dreig met de RIVM-maatregels. Zo'n vliedenweken zitten de hoezen met kwetsbare ouderen volslijn op het slot. Net elke keer kan daar goed mee omgaan. Familie wil zo graag contact met heid met voor mensen dat het voor het personeel dreig is om te handhaven. Toch mat het wel. En dus willen de familie en ook de cliënten erop omsprutsen door het personeel. Verder hebben verpleeghuizen maatregels nam voor alle kaarten en blommen die het bezwaren worden, vertelt Lotte Stienstra van Zwaargroep Noorderbreedte. Sinds gisteren zorgen wij dat die goederen, dus bloemen, boodschappen, etc., die bewaren wij 24 uur in opslag. En daarna worden ze afgeleverd bij de betreffende bewoners. De gemeente Haas wil er eerst nog net aan dat de visserijdagen dit jaar net teruggingen. Dat zei het burgemeester Sluiter van Haas in reactie op het besluit van de Stichting Visserijdagen om het feest te schrossen. Nevens de stichting is het net passend om in deze financieel drege tijden bij sponsors aan te klopjen. En ze kunnen vanwege alle beheiningen in het raam van de coronacrisis net goed vergaderen om alles goed te redden. Maar de gemeente Haas luidt hem er net samen bij deel, zei het burgemeester Sluiter. En ik wil eens even kijken en een oriënterend gesprek hebben om te zien wat is er dan mogelijk om dan toch iets feestelijks te organiseren. Ik denk dat mensen daar misschien wel aan toe zijn. Ik denk dat het ook, de horeca zit potdicht, overal, ook in Harlingen. Er wordt geen cent verdiend op dit moment. Ik denk dat het ook wel in het belang van de horeca is dat er dan misschien even iets aardigs is waardoor nog iets een beetje goed gemaakt kan worden. In Warkum is een online stiepenplatform opgericht voor ondernemers. Op de website www.steunworkum.nl kun je haar bezwaarige aanbod, speciale acties of openingstijden in deze coronatijd onder de aandacht brengen. Zo kunnen de klanten dus beschermen wat de mogelijkheden binnen om te winkelen in Warkum. Er is ook omdenken voor horeca, toerisme en watersport. De platform is een initiatief van Promotie Warkum. Dat is onderdeel van de Warkumer Ondernemersvereniging. Alle bedrijven in Warkum worden uitnodigen om erom mee te doen. En dan het waar. De zin is erbij, maar de loft kan ook wel eens wat berinnen. Er zit een stevige en wat eerste wind en het is een graad als stolven. Morgen is het ook zinneskien waar. Er zit een frisse wind en het is 10 graden. Snijn, dan hebben we eerst zinnen, letter berint de loft en het wordt zo'n of 8 graden. Dank u wel, Tiete. En meer nieuws ziet op omroepfriesland.nl en zelfs op de Omroep-app. Veenstra Dakbedekking houdt Friesland al 25 jaar droeg. Ondernemers, wij binnen er voor jouw dak. Voor calamiteiten, onderhoud of de aanlees van een gloed naaidak. Sjog op veenstra-dakbedekking.nl. Veenstra Dakbedekking uit Dronriep. Wij gaan het erin. Hulp nodig? Onze vakmensen monteren een deur of kast exact op maat. Of maken van je huis een kluis. Rolgordijnen voor het raam? Regelen ze ook. Doe het zelf, doe het samen of laat het doen. Multimate of Hubo helpt. Veenstra Dakbedekking uit Dronriep. Wij gaan het erin. Sjog op veenstra-dakbedekking.nl. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen.
Wist je dat? Hoe schoner je huid, hoe beter verzorgingsproducten werken. Nu bij Trekpleister alle gezichtsverzorging en reiniging van L'Oréal Paris en Men Expert 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist, voor jou, ook online. Karen Bies. De Midi van Friesland. Omroep Friesland. Heel Nederland zit met de handen niet hier. Nou, de kapsters net meer aan het werk maaien. We bellen de dadelijk zo met kapster Sjoukje de Vries. Maar eerst muziek. Hier is Tom Petty. She grew up in an Indiana town, had a good-looking mama who never was around, but she grew up tall and she grew up right with them Indiana boys on an Indiana night. Well, she moved down here at the age of 18. She blew the boys away, it was more than they'd seen. I was introduced and we both started grooving. She said, I dig you, baby, but I got to keep moving. On. Keep moving on. Last dance with Mary Jane. One more time to kill the pain. I feel summer creeping in and I'm tired of this town again. Well, I don't know, but I've been told you never slow down, you never grow old. I'm tired of screwing up, I'm tired of going down, tired of myself, I'm tired of this town. Oh my, oh hell yes, honey, put on that party dress. Buy me a drink, sing me a song, take me as I come, cause I can't stay long. Last dance with Mary Jane, one more time to kill the pain. I feel summer creeping in, I'm tired of this town again. There's pigeons down on Market Square. She's standing in her underwear, looking down from a hotel room. And nightfall will be coming soon. Oh my, oh hell yes. You got to put on that party dress. It was too cold to cry when I woke up alone. I hit my last number, I walked to the road. Last dance with Mary Jane, one more time to kill the pain. I feel summer creeping in and I'm tired of this town again. Dit is de Midi van Friesland. De Midi van Friesland.
dezelfde velden en altijd zocht ik naar meer. Meer als ik koe, waar weet wat ik daar dan weer leer. Ik ben hier alleenig en samen in hier zocht ik naar. Hoe het zo wezen, ik kies voor een andere weg. Ik ben er nou eens van, maar dit is wat ik vind. Binnen zie ik je, weet ik in een zil. Dat ik hoe dan vol wezen wil, maar altijd weer thuis komen zeer. Weet ik wezen wil, het is net meer altijd bij mij. Maar vier in mijn tezen neem ik die altijd mee. Ik ben er nou eens van. Tu zit gewoon altijd in mij. Binnen zie ik je, weet ik in een zil. Dat ik hoe dan wel wezen wil, maar altijd weer thuis komen het is het voor altijd in mij. Binnen zie ik je, weet ik in een zil. Dat ik hoe dan wel wezen wil. Dat ik hoe dan wel wezen wil. Maar altijd weer thuis komen zeer. Iris Kroes en het Noordpoolorkest. Maar thuis, ja, thuis komen zelfs, zei je, Iris. Maar het gaat nou ook om thuis bluwen, zo min mogelijk contact. We staan er in Nederland alweer voor hetzelfde. Ik nog maar de handen in het hier. Wat moeten we zolang als de kappers dicht binnen, maar eens hier. Daar gaat het nou even over. En stel dat dit 3 maanden wordt. Misschien had je er ook al een nijtacht. Hoe ziet het er dan uit? Een uitgroei van 10 centimeter. De lengte net om te zien en een beetje een veel grieze kleur. We bellen maar Sjoukje de Vries uit Dokkum. Goeiemiddag, Sjoukje. Goeiemiddag. Hallo. Hoi, je hast een eigen kapperszaak, Hare Majesteit. Ja, klopt. Mooie namen. Ja, mooi hè? Ja. En du is een van de 2 gelukkige stylistes die haar creatieve hierkunsten bij het Songfestival Sjenlitten mocht. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Dus de ene dag was nog heel blij en de andere dag wordt alles cancelled en gaat het net terug. Ja, alles gehoor. Ja, helaas. Het is nog even afwachten hoe het natuurlijk gaat. Voor komend jaar. Maar ja, goed, misschien eind het jaar of volgend jaar. Ja, dan hing het er vanaf als we dan nog sponsor binnen en of we dan nog maaien. Dus het is al hier even, afwachtje. Ja, en wie het een grote teleurstelling voor jou? Nou ja, natuurlijk, het is wel een teleurstelling, maar ik zeg het ergens wel omkomen. En wist, het is eigenlijk nou een van de minst van mijn zorgen op dit moment. En gezien de situatie, dus ja, ik ben er nou net echt mee bezig. Dat snap ik. En wat binnen die zorgen vol op dit moment? Nou ja, ik ga natuurlijk mijn kapsalon dicht. Hè? En we gaan hier aan het werk. Dus dat is natuurlijk net leuk. Dus er komt nou echt niks binnen. Dus het is heel onzeker. Nou ja, en dat geldt net alleen voor mij, maar voor heel veel.
Dus dat maakt het gewoon wel heel lastig. Ja. En daar is Botorien en dan beginnen wij te praten over hoe het dus hier zit. Ja, nou ja, goed, dat snap ik natuurlijk echt. Ja. Maar waar ik in zit, is dat het net nog maanden wordt natuurlijk, hè, want dat is wel heel lang. En ik ben net een stilzitter, dus ik zit nou op een bank en ik maak wat mij mijn benen huiswerk meidje. Dus ik zit toch liever in de kapsalon ook. Ja. Ja. Maar stel dat het nou wat 3 maanden wordt. En mensen die beginnen er al wat in te zitten. Oké, hoe zit ik er dan bij? En vooral als er een thuiswerkje best en dan mast bijgelijks vergaderen via FaceTime of zo'n videoconferentie. Dan mag er toch een beetje knap bij zitten. Ja. Hoe zou u hier eruit zien hoe 3 maanden? Wat ik absoluut net adviseer is, go alsjeblieft net zelf aan het prutsen. Go zelf net die hier knippen, nog kleurje. Als je bruin bent, dan kun je nou bij de meeste plaatselijke salons wel even een kitje hellen. Die hebben de ingrediënten. Dan kun je dat afhellen en dan kun je dat misschien een beetje bijwerken. Maar alsjeblieft, begin net zelf te prutsen. Vreet je advies bij je eigen kapsalons. En dat geldt eigenlijk echt voor de verzwarging. Hè? Verzwarg je met goede producten. Producten die bij de kapsalon bij komen. Het zijn shampoos, conditioners, verzwargingen en maskers. Ja, en zo stimuleert die eigen hier om gezond te blijven. Maar natuurlijk ook de kapsalons. Dus dat is weer. Dat is een win-win. Dat is weer. Maar ja, ik weet niet dat de meeste mensen wend binnen om al hun kwart bij de kapsalon bij te hebben. Nou ja, de meeste mensen die willen natuurlijk wel dat het hier goed verzwargen blijft. En ja, dan zes wel goede producten gaan matten. Dus daar zou ik toch echt wel het advies in winnen bij je eigen kapper. En om daar toch echt de producten bij te halen. Nou ja, dan bedoel dus ik dat we even bellen met mijn eigen kapper. Ja, of mailen, want de meeste salons die zijn nog wel actief op social media en op Facebook. En je kan vaak wel een e-mailtje sturen. Dus je kan eigenlijk altijd nog wel in contact komen met mij. En dan krijg je eigenlijk bij iedereen wel de adviezen. Want ik zie het ook wel op Instagram voorbij komen. Ik volg natuurlijk heel veel mensen en dan zeg ik het ook. Dus iedereen wil wel helpen. Hè? Dus alle salons die staan wel klaar voor hun eigen klanten. En er kom ik een heel grote foto's voorbij hè, op de social media. Hast die action van die persconferentie van Rutte op 1 juni? Ik ga de persconferentie al in een jet, maar ik ga de foto's net voorbij. Oh ja, de foto's, ja, maar dat langere hier. Maar dat lange zeker, hier. Ja, maar die hebben wij al teruggedeeld. Ja, zeker. Ja, er weer een soort grap moet maken, maar voor de kappers is het natuurlijk net leuk dit. Nee, maar wij houden de humor erin. Ik zal eerlijk zeggen, ik post ook wel eens even een fotootje. En we kunnen natuurlijk helemaal triest blijven in deze situatie, maar wie moet er echt een beetje de lol erin houden, vind ik ook. Dus vandaar doe ik ook wel eens daarom mij. Maar het is natuurlijk ernstig en we hopen dat het gauw hoorwaait. Ja, maar wat u zo onbelangrijk, wij doen gewoon het alweer een beetje ouwachtje maken, uitjongen en misschien een beetje alsjen. Alsjen, ja. En één voordeel, we maar toch in huis blijven. En dat is mijn advies ook voor de komende tijd. Alsjeblieft, blijf in huis. En dan zit ik net iedereen in hier, hè? Sjoukje, bedankt voor die tips. Ja, graag die. Een beetje rustig aan, dat is eigenlijk het belangrijkste. Komt helemaal goed. Ja, en ik wens je daar een protte sterkte de komende maanden. Dank u wel, ja. Leuk dat je mij bellen, ha. Oké, ontjen. Hoi. Hoi. Omroep Friesland. Midi van Friesland. In the
over a single night. 'Cause lately I've been going back and forth. What went wrong? Why we ever let it go? Take me back in your arms, just hold me. I know what I want, just hold me. Every mistake from the first time won't hit a second time. Oh, where you been here before? Just hold me. Oh, where you been here before? Just hold me. Oh, baby, don't say a word. Let's talk about it later. 'Cause my heart yearns, my heart yearns. Oh, my heart yearns. Take me back in your arms, just hold me. I know what I want, just hold me. Every mistake from the first time won't hit a second time. Oh, where you been here before? Just hold me. Oh, where you been here before? Just hold me. Take me back in your arms, just hold me. I know what I want, just hold me. Oh, where you been here before? Just hold me, just hold me. Take me back in your arms, just hold me. I know what I want, just hold me. Every mistake from the first time won't hit a second time. Oh, where you been here before? Just hold me. Oh, where you been here before? Just hold me. Take me back in your arms, just hold me. I know what I want, just hold me. Oh, where you been here before? Just hold me, just hold me. Been Here Before van Cresip. De midi van Friesland. En ik het sturen we nog van die prachtige wijtinko-indicaties naar mensen die in deze gekke tijd wel een extra steuntje in de rechtbroeken kennen. En er komen al een soort berichten binnen bij 0620 199 499. Ik van Romy van de Veen Bauma. Goedemiddag, Romy. Ah, hoi, Karin. Hoi. Goedemiddag. Dag. Dus hoe ik graag een kaartje sturen willen, hè? Ja, dus ik graag naar mijn zussen sturen willen, omdat die al sinds Christ in Noorderbreedte leidt. En ze had dus haar enkelbrutsen op een heel raar plak en nu is ze blind. En nu moet zij dus daar wel nog heel wat maanden blijven. En ze krijgt ook opnieuw opereren dus. Ja. En nu moet er in bezoek komen en ze mag net een hoesten omdat ze ellendig is, dat ze haar net redden kan. Nee. Net redden kan dus ik dacht van, zij had wel een kaart te zinnen. Ja, en ook is ik net naar haar taal, begreep ik. Nee, dat mag ik net. Nee, inderdaad. Ik net. En nee. bel je hem wel maar elkaar? Kan dat wel? Jawel, ja, we bellen en ze kan ook via haar laptop e-mailtjes sturen, hè, via Braille. En dan krijgt zij, en dan vertellen ze, als wij een mailtje sturen, dan wordt het haar verteld alle jaren. Ja. Dus dat kan ze al in. En verder kan ze direct niks. Nee. Dat is alles wat ze kan. En Romy, hoe heet ze? Ze heet Petra Bauma. Petra Bauma. Wij sturen een kaartje aan haar. Namens ja, is Dij. prima? Ja. Ja? Oké. En we wensen je Dij... Ja, zeg het maar. Ik moest even hingen blijven, Jerk, voor de adressen. Dat komt helemaal goed. Ja, Romy, dank u wel. En, wij denken aan die kaartje gaat naar die zus Petra Bauma. En protesteerlijk van je mal hier. Ja, dank u wel. En voor je hetzelfde. En een heel veel succes met je uitsturing. Dank u wel. Hoi Romy. Ja, graag gedaan. Doei doei. Common love isn't for us. We create
sleep when I got you next to me. Adrenaline keeps on rushing in. Love the simulation we're dreaming in. Don't you agree? Don't you agree? I don't wanna live another life, 'cause this one's pretty nice. Living it up. Who needs to go to sleep when I got you next to me? Let's Get Physical, Dua Lipa, wie dit. Dit is de Midi van Friesland en na het nijs van 2 uur geven we verder met Noordwien Light. Zo nemen we het maar. Willem de Vries stiek het zelfs de artiesten op en ze spelen live voor u. Heel graag ontaans naar Twaan. In de dagen voor Peerske klinkt oeral de Matthäus Passion van Bach. Maar dit hier net. Alle concerten gaan net terug. Daarom stuurt Omroep Friesland de Frieske Matthäus Passion uit op radio. Montioen, Nijsneun in Friesland van Saizen ontjoggenen. De Frieske Matthäus in een oorzetting van Peter Siebenga. Uitviert door het Noord-Nederlands Orkest. Met solisten, koor en bennenkoor. Opnomen in de Grote Kerk in Haas. De Matthäus Passion. Montioen bij Omroep Friesland Radio. op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Italië heeft de piek van de corona-epidemie nog niet bereikt, zegt het hoofd van het Nationale Gezondheidsinstituut. Het land behoort tot de zwaarst getroffen landen van de wereld. Er zijn ruim 80.000 besmettingen gemeld. Meer dan 8200 mensen zijn overleden. Deskundigen zeggen wel dat er tekenen zijn dat het aantal mensen dat besmet raakt minder snel toeneemt. Als gevolg van de coronacrisis is de lucht een stuk schoner geworden. Dat blijkt volgens het KNMI en de TU Delft uit metingen door het Nederlandse satellietinstrument Tropomi. Vergeleken met vorig jaar is de luchtvervuiling naar schatting 20 tot 60% minder. Door minder auto- en vliegverkeer en verlaagde productie van de industrie is er minder uitstoot van schadelijke stoffen als koolstofdioxide en stikstofdioxide, niet alleen in Nederland, maar ook wereldwijd. Volgens de onderzoekers is de afname van de luchtvervuiling ongekend. Het is nog niet te zeggen hoeveel schade de Nederlandse economie zal lijden door de coronacrisis, zegt president Knot van de Nederlandse Bank. Het CPB schat in dat de economie in het ergste geval met zo'n 10% krimpt. Maar Knot wil, zolang het virus rondwaart, geen inschatting geven.
Hij is tegen het plan van de Europese Centrale Bank om meer schulden van landen op te kopen dan voor de coronacrisis was afgesproken. Daarvan gaat volgens Knot een verkeerd signaal uit. In Luik in België heeft een kat het coronavirus opgelopen door haar baasje. Dat is een zeldzaamheid. Wereldwijd zijn maar 3 mens-op-dier-besmettingen bekend. 2 honden in Hongkong en nu dus de kat. Het baasje was ziek geworden en een week later werd de kat ook ziek. Het weer op veel plaatsen volop zon. Het is 9 tot 16 graden. Morgen ook eerst zon. In de loop van de dag vanuit het noorden wolken, maar het blijft droog. En het wordt dan maximaal 14 graden. Dit was het NOS Journaal. Zijn eigen naam is David Robert Jones, maar onder zijn naam David Bowie watervroot verneemt. In jongetje 70 hier er nog heel kwart de band The Hype. Elke niet in die band wie verklaart als een superheld, maar die optredens verroen net zo super, want oeral dat ze spelen bij ze uitlaken terug het publiek. Gelukkig had Bowie als solo-artiest wel een